In het vorige filmpje kwam er iets heel belangrijk aan bod. Het feit, je zegt zelf, ik ben een goestingdoener, ik doe graag mijn goesting. Ja. In welke mate heeft dat ervoor gezorgd dat je er bent geraakt, dat je eigenlijk van iemand die louter als hobby wat tekent, naar een beroep en dan naar een bedrijf. In welke mate heeft dat meegespeeld? Waarschijnlijk heel erg veel. Mijn goesting doen, dat is vooral mij niet te veel verplicht voelen of niet te veel last hebben van verwachtingen van mensen of van anderen of van de maatschappij of van whoever, whatever. Ik heb daar niet zoveel last van. Ik wil vooral doen wat ik graag doe, waar ik plezier uit haal. En dat heeft echt ook te maken met het overlijden van mijn mama. Ik ga niet tot mijn 60ste een saaie job hebben waar ik me niet gelukkig in voel. Om dan te denken, yes, en nu met pensioen, en nu ga ik de wereld gaan verkennen, en nu ga ik mijn goesting doen. Nee, want op je 60ste kan het gedaan zijn. Ja. Dus ik heb heel hard het idee van, ik ga nu leven en ik ga nu mijn goesting doen. En je leeft maar één keer. En de tijd is echt, of je leven is echt te kort om dingen te doen die je niet plezant vindt, of waar je geen energie van krijgt. Ik wil vooral dingen doen waar ik energie van krijg. Dan ben ik de beste partner, ben ik de beste moeder, als gelukkige persoon. Ja, maar je zegt van verwachtingen, ik wil daar niet te veel rekening mee houden. Zijn er dan geen verwachtingen die vasthangen aan het feit dat je dingen maakt voor heel een week? Ja, nu wel, hè. Nu meer en meer. Omdat, er moeten hier ook lonen betaald worden, dus dat moet vooruit gaan. En verkooppunten verwachten nieuwe collecties en zo. Maar zolang dat ik dat plezant vind om die nieuwe collectie te maken, om nieuwe tekeningen te maken, om nieuwe producten uit te vinden en daar creatief in te zijn, is het goed. Zolang dat ik daar plezier van heb, is het goed. Ja. Van alles dat is wat ik ook altijd tegen het team zeg. Hè, van ik ben ambitieus, maar het moet wel plezant blijven. Hè. Het moet plezant blijven. Dat is voor mij echt belangrijk. Vind je jezelf een durver ook? Er zijn veel mensen die zeggen van, maar ja, je hebt durven springen van een ambtenarenjob naar ondernemer. Ja, ik moet dat een beetje nuanceren. Hè. Ik was maatschappelijk assistent en ik heb op dat moment kunnen een soort van loopbaanonderbreking nemen. Wat dan wel, als ik daarmee gestart ben, na een half jaar afgeschaft is. Maar ondertussen passeert er een kuisploeg, maar dan hebben we er uiteraard gewoon bij. Maar ik ben wel mijn teamverantwoordelijke en dat is geen centrumverantwoordelijke, de verantwoordelijken dankbaar dat zij toch hebben gezocht naar een andere mogelijkheid om die 5 jaar mij te laten proberen om te zien of dat zelfstandig zijn of een onderneming opstarten, of dat iets was voor mij. En ik kon eigenlijk na 5 jaar beslissen van, het is toch niets voor mij of het lukt niet, marcheer niet, ik ga terugkomen. Ja. Dat kon. Ja. Dus dat is inderdaad wel springen, maar met het idee van als het niet marcheert of als het niet lukt, dan kan ik gewoon teruggaan. En die pop-up, dat was leuk, dat had gemarcheerd. We hebben daar fouten gemaakt, ik heb daar veel uit geleerd. Dan een nieuw winkeltje. Ik leer heel graag bij en ik ga geen sprong in het onzekere doen. Ja. Onzeker, maar het is altijd wel beredeneerd. Ik doe geen zotte, impulsieve dingen, maar wel. Je bent wel in het midden van de coronatijd, ben je eigenlijk veranderd van die kleine winkel op Sint-Jacobs naar een veel grotere winkel. Ja, maar dat had ook weer een reden. Hè. Dat was corona. November, december mochten er maar, hoeveel was het, 1 persoon op 1 vierkante meter of 2 vierkante meter. Ja. Dus er zouden eigenlijk maar 2 personen
per keer in de winkel binnengemogen zijn. En dan dacht ik van ja, sorry, maar mensen gaan niet buiten in de regen of in de sneeuw of in de kou staan wachten tot wanneer dat de winkel leeg is om dan binnen te komen, cadeautjes te kopen. Ja. November, december, dat is ons beste maand. Als we dan geen omzet draaien, ja, dan... Dus dan dacht ik van, ik moet op zoek naar een tijdelijk groter pand voor die periode. En dan ook weer toevallig rondkijken, net om de hoek, een groot pand dat al lang leeg stond. Gebeld, geen probleem, we gaan korte periode, oktober, november, december, dat verhuren. Met heel weinig middelen, wat geschilderd, de kasten erin gepoefd. Gepoefd niet, gezet. En ja, dat was vrij tof, dat was gezellig. Ja. Na een maand is het lockdown, gaat de winkel toe. Moesten we alles op online zetten, moesten we dan met afhaling aan de deur werken. Oh ja, doe dat gewoon. Ja. Ik ben creatief, ben een creatief ondernemer, maar ik zie in elk probleem ook een oplossing. Daarin is dat ondernemerszin? Ja, of dat is een positieve ingesteldheid hebben. Dat is waar. Geen problemen zien, maar mogelijkheden zien. Ja. Ik word ook ambetant van mensen die altijd overal problemen inzien. En denk van ja, voor dat probleem zie ik al 5 oplossingen. Ja. Dus ja, dat zal wel het ondernemerschap vooruit helpen. Hè? Ja. Passies. Wat zijn jouw passies? Reizen. Ja, absoluut reizen. Hè. Ik doe niet liever dan op reis gaan. Ik vind het fantastisch om andere geuren te hebben, om andere kleuren te zien, om andere eten te hebben, andere landschappen, andere talen, andere culturen, andere gewoontes. Ik vind dat zo verrijkend om te zien hoe dat andere mensen dat doen, in andere culturen, in andere landen. Ja. Moest ik nu de lotto winnen, dan zorg ik ervoor dat heel mee blijft draaien en dat ik gewoon teken van op afstand. Dat ik gewoon de wereld rondreis en dan tekeningen doorstuur. Ja. Oké, fantastisch. Ben je ook een onrustige ziel? Ik vind van niet. Onrustig. Ja, de vraag komt ook van mij natuurlijk. Maar ja, jij bent dan ook mega rustig. Ik vind mezelf niet onrustig, maar ik heb dat vanmorgen nog in bed liggen denken van, ik ben geen mens om 20 jaar van 9 tot 5 een kantoorjob te hebben en daar gelukkig van te worden. Ja. Maar maakt mij dat dan al een onrustig persoon? Nee, ik wil wel altijd nieuwe dingen. Ik wil veel prikkels, ik wil veel nieuwe dingen uitproberen. Ik ben gewoon heel nieuwsgierig ook naar alles en hoe dat dingen in elkaar zitten en hoe dat dingen tot stand komen, hoe dat mensen, andere ondernemers hun bedrijf runnen. Dat voedt mij. Ik vind dat mega interessant. Ik ken jou al een tijdje. Iets wat ik zelf een constante vind bij jou is jouw sociaal hart. De beslissing om met een sociale werkplaats te gaan samenwerken, dat blijven volhouden, ondanks het feit dat niet altijd evident is, het kostenplaatje daarvan ook. Hoe belangrijk is dat voor jou? Ja, die sociale economie is voor mij wel belangrijk, maar als een sociaal iemand, ik ben niet zo sociaal. Hè. Sociaal als in... Want hoe ouder dat ik word, hoe meer dat ik merk dat ik eigenlijk liever op mijn eigen ben. Ja. Maar die sociale economie, dat is wel iets heel belangrijk voor mij. Het was open deur bij Myrto, het maatwerkbedrijf. Waar we nu mee samenwerken. Ja, waar we nu mee samenwerken. Ik vind dat fantastisch hoe die mensen die daar werken met
met veel goesting vertellen wat dat ze doen. Ja. En dat die mensen ook de mogelijkheid hebben om een job te hebben. Ja. Mensen die nooit in een regulier arbeidscircuit terecht kunnen komen, die daar wel een job hebben waar dat ze zich nuttig voelen, dat ze graag doen, waar dat ze met veel plezier vertellen over wat dat ze mogen doen. Ik word daar warm van, ik vind dat fantastisch. Dat wij ook dat team in het maatwerkbedrijf kunnen werk bieden en horen dat ze het ook graag doen. Ja. En dat er af en toe wel commentaar komt op de tekening, of dat ze dat niet verstaan van wat voor tekening is dat nu, maar een andere tekening dat we wel tof vinden. Ik vind dat heel belangrijk. Ja, ik vind dat heel belangrijk. Om af te ronden, zijn er dingen die je echt niet graag doet? Er zijn wel meer dingen dat ik echt niet graag doe, koken bijvoorbeeld. Oké. Ik heb ook beslist, ik heb het ook tegen Stella gezegd, ik heb 1 keer gekookt deze week en ik heb beslist van ik doe terug HelloFresh. Ik heb werkelijk geen inspiratie om iets te koken. Ja. Maar echt geen, hè. En Stella zegt dan ja, kijk dan naar receptjes, ik heb daar geen goesting voor. Ja. Dat geeft mij geen energie. Zoeken naar receptjes en dat dan uitproberen, ik vind dat niets aan. Ja. Dus HelloFresh, bring it on. En dan ga ik weer tenminste iets deftig kunnen koken ook voor Stella. Ja, er zijn, ik heb even gestijd, maar er zijn nog wel meer dingen dat ik niet graag doe. Ja. Oké, maar misschien zou dit het filmpje iets te lang maken. We gaan hier afronden en we houden uiteraard nog wat over voor volgende filmpjes. Goed. Merci alvast.